en hoe die nacht het water kwam. Wij fris gewassen voor de radio in de achterkamer. Het huis leek ineens van bordkarton gemaakt. Alsof we ons in de wekelijkse bananendoos verstopt hadden. De dakpannen klapperden. Ze zeiden een storm vanuit het noorden. Grootvader die die avond de koeien de dijk opjoeg. Niet wetende dat we ze later als opgeblazen ballonnen drijvend op het water terug zouden vinden. Hoe we vanuit de trapgat het vloerkleed steeds sneller omhoog zagen komen. Wat van waarde was, werd boven het hoofd gehouden. Een kind, een pakje Blue Band boter, wat sieraden. Uit huizen klonken gebeden. Vissen die luchtbelletjes maakten onder water. Wat er ook gebeurde, God kreeg een reddingsvest in onze gedachten. En modder. Overal modder. De pinda's die we bij de radio hadden gegeten, waren nu, net als sommige dorpsbewoners, naar de bodem gezakt. Het water was zout en ijskoud. Het schuim kwam tot onze navels. Later, de helikopters die laag over zolder zijn hoofden scheren, het werd zwemmen of verdrinken. En mocht er steeds maar een paar mee. Want zoals de soldaten riepen, angsthazen, wegenswaarden.